De markt is veranderd. Hè. Gekkenwerk, hoeveel heb je er weggezet destijds via die downloadactie? Er zijn meer dan 1,4 miljoen downloads geweest. Dat, zo, dus dat zeg maar over de 100.000 albums zijn er toen verkocht. Verkocht, hè, dus niet weggegeven. Nee, verkocht. En ook niet illegaal gedownload. En liefdewerk? Zoals ik al zei, alles was ingestort door de kredietcrisis. Dus er was geen bedrijf die zijn nek nog durfde uit te steken. Hebben die gewoon regulier uitgebracht. 1500 tot 2000 stuks van verkocht. Nou ja, dan kom je nooit uit de kosten. Nee. Dus we zijn daar met een gigantische schuld blijven zitten. Maar ik wilde wel door. Dus ik ben daarna begonnen aan overwerk. Ja. Maar ja, kijk, ik maak sowieso platen meer voor mezelf dan voor anderen. Dus als ik hem af heb en ik heb hem in de kast staan, dan ben ik al blij. Dus de noodzaak om hem per se uit te brengen, die is er dan niet zo. Ja. Maar en het stoorde me ontzettend dat iedereen het maar heel normaal vindt. Dat alles gratis van internet kan worden geplukt. Want let wel, ik zit in een business, de muziekindustrie. Iedereen die daarin werkzaam is, is min of meer vogelvrij. Het is maatschappelijk volkomen geaccepteerd dat je steelt van mensen die werkzaam in de muziek zijn. En dat vind ik, dat vind ik heel storend. Dan wil je wel iets maken, hè? Want dat zit gewoon in je. Je wil muziek componeren en uitbrengen. Waar, ja, nou, dat is mijn enige drijfveer. Mijn drijfveer is altijd geweest dat ik wil maken, niet ik wil verkopen. Dat komt er gewoon bij. Je moet natuurlijk genoeg verdienen om je boterham te kunnen beleggen. Maar liefst iets meer als je succesvol bent. Ja, en dat is helaas nu niet meer mogelijk. Nee. En dat is niet alleen voor mij helaas niet meer mogelijk. Maar dat geldt ook voor de Jantje Smits en Nick en Simons. Die moeten het van de optredens hebben. Want er wordt helemaal niks meer verkocht. Wat er ook geroepen wordt door mijn collega's. Geloof het niet. Ik bedoel, iedereen houdt de schijn op. En ik ken de aantallen. En wat er gezegd wordt is, je kunt niks tegen het illegaal downloaden doen. Dat kun je wel. En daar zullen we het anders zo wel even over hebben, Jan. Nou, dat gaan we dan doen. We gaan dan nog eens even luisteren naar een prachtig nummer, One from the Heart, met Tom Waits en Crystal Gayle.